Waar gaat het van terug? Maar de titel Beste Frieske onderneming van het jaar. Is het Body & Fit van het Jereveen, Sieperda Verhier van Snits of Sius van de Griek? Live vanuit Haas binnen de verkiezingen in Haas dat ik de Tollship races aast houden worden. Binnen zit het publiek te wachten en is het lekker warm. Zitten de nomineerden vol spanning en is er live muziek van de super tof band onder leiding van Thijs Oud. Gauw naar binnen. Goeien en welkom allereer bij de Frieske verkiezing van de ondernemer van het jaar 2014. We zijn hier live vanuit Disseloorts in Haas. Want Haas is de place to be van Simmer. Want hier worden de Tollship races houden. En als je als stad zo'n evenement binnenhaalt je als eerste Nederlandse stad, dan is dat een topprestatie en dan ben je voortvarend ondergang. En voortvarend, dat moeten de ondernemers ik wijzen, vindt de jury. Dat is dan ook het thema van deze uitsturing. Welke van de ondernemers kan het beste terugpakken? Oftewel, de meest voortvarende ondernemer die wint. Lid wie de nomineren, er gauw bij Helly, want ze zitten vol spanning te wachten. Via internet verkeep je zij superfoods, sportshakes, dieetsupplementen en dat doen ze mij een heel soort succes. Want ze moeten eens over uitbreiden op het Jereveen. De eerste nomineerde is het bedrijf Body & Fit van het Jereveen in de persoon van Laurens Roelevink. Begonnen als winkel in 1994. 100 werknemers. Voedingssupplementen, dieetproducten, superfoods. Klanten, particulieren via webshop. Innovatie, eigen merk. Opvallend, nijgebouw naar 1 jaar Alteliets. Ze ben de verhierspecialist voor de bouw en industrie hier in het noorden. Een bekende naam in Friesland. Maar ze doen meer. Ze verhieren bij Geliek om de evenementenvraat. Want hoe breder het je binnen, hoe beter altijd slag het om de holle boppenwetter te houden. Om maar even in de goede termen te blowen. De tweede nomineerde is Sieperda van Snits in de persoon van Jos Jellesma. Alve vestigings in het noorden. 122 werknemers. Grootste klanten, bouwbedrijven. Specialisme, stijgerbouw. Innovatie, verhierdepot op bouwlocatie. Opvallend, groei, ondanks alle faillissementen in de bouwsector. En last but not least, zij maken visueel intelligente software voor de politie en de farmaceutische industrie. En dat scheelt de politie handvol werk bij het opsporen van bijgelijks binnenpornozaken. En er wordt significant minder flaters maken bij het verstrekken van medicine. Ze zitten op een gediek en de bloos ik, de tweede nomineerde is Zius in de persoon van Gerrit Baarda. Begon in garage in Wasgemar. 38 werknemers. Visual Intelligence, Criminal Investigations. Klanten, veiligheidsdiensten, politie. Innovatie, ontwikkeling saaiers foton en nachtcamera.
Opvallend, haatkantoor op een gediek, bijkantoor New York. Welkom hier om tafel, heren. Nou zitten je hier, dus je bent nomineerd, dus je doet het alle drie voortreffelijk. Heb je nog wel tijd voor een privéleven? Zeker hoor. Ja? Ja, zeker. Als je het goed regelt, dan heb ik tijd voor het privéleven. En hoe regel je dat dan? Gewoon te beginnen. En Heel- te naar huis. Dat herkennen je hem wel, of? Ja, we doen het gewoon als team en we doen het met z'n allen. En nou ja, dat gaat eigenlijk wel prima. Dus in het weekend lekker fietsen. In het weekend lekker fietsen. Ja, Want? nou ja, dat is lekker. Lekker even Dan aanreageren. is dan uitwaaien. Dan kun je een beetje nadenken. Ja. Dus, En we fietsen dan zo. nou ja, heel Noord-Nederland. Rondje Uskwert. Oh, is goed, ja. Leuk. Of naar Haas en dan weer waarom. Ja. Dus ben je joetig op de fiets? Nee, ik ben hier net Nee. op een fiets. Ben je niet tijd voor? Waarde, wien je nou als Lietse jongen woon je heel graag een machinemaatje, hè? Ja, Waarom? nou, daar kun je trots op wezen. Ja, dat kun je vasthouden, dat kun je zien, daar kun je omheen rennen. Dus nou ja, toen ik van school kwam, wist ik eigenlijk direct al van ik begin een eigen bedrijf. En ik wist nog net waarin. En nou, ja, toen kwam ik mijn maat Ed van der Brand zien. Nou, en toen werkten we zo'n 10 jaar niet samen. En toen op een gegeven moment hier nog zoiets van nou gaat het gebeuren. En dan heb je al in de holle wat het dan precies worden had? Nee. Nou ja, eigenlijk wel. Dus ja, op een gegeven moment viel het gewoon goed. Ja, wist natuurlijk net wat het meidje was. Maar ja, toen ben ik mee gegaan met dit porno. Ja, en dat viel er vanuit daarin gewoon goed. Ik denk, ja, dat ging wel meidje. We hadden een businessplan maken, helemaal niks. Ik ben gewoon begonnen. Ik denk, dit lost een probleem op en dat gaan we doen. Maar wat wie je drijft dan? Waarom zit dat precies dan bijgelijks in die bennenporno? Nou, dat wie een beetje tafel dat de politie die kwam met een probleem met binnenporno. En ik denk, ja, met de kennis en de techniek en wat ik ken. Ik had bij IBM werken als programmeur. Ja. Dus ik denk, ja, dat kan ik oplossen. Maar ze kwamen bij jou. Ja, Dat is een goed punt om te ja beginnen. dat is wel mooi, hè? Ja. Ja. Want hoe wie dat bij jou? Want jou hebben Sieperda oernaam van Sieperda de oprichter. Zeggen je dat gelijk zitten? Ja, vanaf het begin, toen ik van mezelf beginnen woe. Toen kwam op een gegeven moment Sieperda verhuur op het rietje voor te overnemen bedrijven. Ja. Ja, toen heb ik een soort marktonderzoek gedaan en toen kwam ik er wel achter dat er een volle meterhelling valt uit de verhuurbranche. En toen ben ik er vol in gegaan. Maar wie dat jouw branche? Ziet je erin? Nee, ik heb hiervoor 20 jaar in de export zitten. Ik heb altijd markten ontwikkeld voor grote voedings- en levensmiddelensectoren. Ja. Ja, dat is mijn basis. Hè. En elke keer landen opbouwen, distributeurs zie je. Nou ja, dan krijg je uiteindelijk wel een stuk bagage mooi om Ja. om te filmen als je een bedrijf weer nou ja, omheen krijgt. Nou, en dat heeft het volgens mij redelijk niet al rond de 6 jaar. Zo'n hier inmiddels, ja. Maar je hebt er ik eigen yield in stutsen, hè? Ja, Sieperda verhuur is een heel kapitaalintensief gebeuren. Hè. Je hebt machines van over de 100.000 euro. En we hebben er honderden van. Dus ja, dan weet je wel dat heb ik net in mijn kontboezen zitten. Dus ja, wat heb ik? Ik heb alles beliend wat ik hier. Dus dat weer wel een verschrikkelijk risico wat we noemen. En dat Ja. heb ik dankzij mijn vrouw, die stond volledig achter mij. En de omgeving. En uiteindelijk is het lukt. En op een gegeven moment dan komt Safir dat het personeel, die loopt ik in die. Nou ja, dan gaat het van een lijn dakje, zeg maar. Een soort drive die er dan Ja, in ja, zit. ja. Die het nedig is, Wat zei je? Die het nedig is, die drive. Ja, absoluut. Ja. Ja, als je dat net in je hebt, dan denk je van oké, nou, ik heb per euro woon, vind het wel best. Nou, zo zitten wij niet in elkaar, we moeten Nee. altijd terug in. Altijd meer. Altijd meer. Ja. Ja. En hoe wil het bij jou? Moet ik me dat voorstellen dat je met je compagnon in de zandbak sportshakes maakt? Wil je door een taart bakken? Of? Nou, het zit eigenlijk zo. Ik doe eigenlijk alles samen met Ilko. Ilko en ik, dat is eigenlijk een soort tandem. Ik ken Ilko al vanaf toen we 4 jaar oud waren. Dus Je hebt met elkaar in de zandbak batten. ja, op zich wel grappig. Mijn moeder die is er nu ook bij. En ja, mijn moeder heeft ons gewoon beide op schoot voorgelezen. En nu, 38 jaar later, zijn we eigenlijk nog... Nou, we zijn buiten dat we vrienden zijn, Ja? vullen we elkaar ook heel goed op de zaak aan. En dat is toch wel heel apart
bij ons. Ja, denk ik. want dan rint privé en werk rint dus wel door elkaar. Ja, Ja. we gaan ook gezellig samen op wintersport. Gaan we eerst de hele week samen werken en dan gaan we samen op wintersport of zo. Heb je elkaar dan nog wel wat te vertellen? Dan is het onder het mom van, ach, we moeten weer voor het werk op vakantie, maar dan... Ja, dat doe je dan maar. Ja. Dat is straf. Ik zie dat volgens mij bij hem alle treien wel, dat je hem heel goed contact met het personeel hebben. En je van jouw werknemers zei van de week in Bient van, ja, dan komt de baas op zakken van de trap. Dan denk ik geweldig. Wat hij nou trouwens hoor? Ja, ik heb een mooie schoonhond, denk ik, of net? Als die als jongen? Nou, ik wil ze wel even zien. Ja? Maar jij hem op tafel of... Gooi ze maar op tafel. Zo? Of zo? Even een speciale... Maar zou het dat het gewoon alleen nog een vrouwending is, hè? Ja, oké. Maar dan heb je wel een heel goed contact met je personeel, maar je moet ook wel eens een stevige gesprekken vieren. Ja. Dat is Hoe doe je pittig. dat? Dat is pittig. Kort op de bal. Direct maar steeds een directe boodschap. Net Ja. al wacht je. Wat er wat is, direct erop. Ja. En dat is heel moeilijk. Dat Ja. blijft lastig. Ja. Want bij Jimming bedrijf bent al een vrij jonge werknemers. Bij Jenneke in Season die op zijn 15e kamersvakantie werken het er nou nog. Dan zitten ze volgens mij al in dezelfde leeftijdsfase. Dus ze zijn al hartstikke leergierig en willen dag en nacht wel werken. Maar dat verhoort daar eens een keer, hè? Dat hoop ik wel, want ze moeten meegroeien. Dus ik verwacht dat de jongeren, die worden vanzelf wat ouder. Er is altijd een instroom van jongeren. Dus ik heb het volste vertrouwen erin. Jere intussen even een enorme brom. Ja, daar is ik weer oplost. Maar dan kom je aan als bedrijf tegelijk in die fase van trouwen, ben. We hebben de eerste Body and Fit baby al kunnen verwelkomen. Dus dat gaat... Wat voor shake wie daar van heeft? Ja. Hoe ik geen antwoord op te jou. Goede testosteronbooster. Ja. Geen enkel probleem. Nee. En als ik zie bij Jim, hè, daar zit er natuurlijk net een soort vrouwje in het bedrijf, of wel? Wat ik zien heb. Nee, Kan een voordeel wezen? Helaas net. Wij leven echt in een mannenwereld. En dat, ja, op het kantoor werk je per vrouwen, zowel bij de stijgerbouw als bij ons in de administratie. Maar verder van de rest bent echt alweer mooi. Oh, je testosteron, hè? Ja, een soort testosteron wordt vrijmaken daar, ja. Zou je graag meer vrouwen aan het werk hebben? Ja, ik ben absoluut net geen vrouw. Alleen ja, ze met... Gelukkig! Ze met alleen ja, in de stijgerbouw wordt het al heel lastig. Achter de balies zullen we misschien nog kennen. In de accountmanagerswereld zullen we het nog kennen. Dus ja, wie weet. Ja. Ik nodig hier de vrouwen uit die bij principe daar voor u werken willen. Bij alle genoegen. Ja. Nou, scoor je weer even punten. Dat hoop ik. Ja. Dames. Want je hebt Joet, ik heb hier nog even kachels leveren, hè? Ja, deze locatie, ik ben net aan de camera aan het schenken, maar er zitten overal gaten in de muren, in het dak, overal en ergens. En het is helaas wat koud. Maar ja, dan spelen wij daar direct op in. Hè. Wij zeggen van oké, uw probleem is ons probleem en wij lossen dat op. Huppakee. Ik krijg een envelop en dat betekent dat ik een uitslag heb. Dank u wel. Applaus van mijn assistent. En dat is de uitslag van de mensen die thuis via internet stemmen konden. Telt voor 20% mooi. Kun je daar nog een leuke roffel bij doen? Of zie ik hem samen voorlezen? Er zit niks op. Er zit niks op. Nou, Goed, gefeliciteerd. gefeliciteerd. Dat wordt wel heel spannend van de weekend. Ik vul hem maar even in. Ja, je vult hem maar even in. Kom je wel uit. Kom ik aansnoep waarom. De mensen die hier al hier zitten, die hebben vanmiddag ik al hier al op paard was, want er is een heel programma. Ze waren erop uitgestuurd en ze mochten bij Jim, want Jim houdt al hier presentatie op locatie. En Henk de Biesbeek die er verslag van en trof als eerste de burgemeester van Haas, Roel Sluiter. Burgemeester, de verkiezing van de Friese onderneming van het hier in jouw stad. Ja, Hoe is dat? Het is geweldig, het is hartstikke mooi en terecht ook. Al die ondernemers komen wel bij elkaar op schepen en schepen varen weer voort. Het is goed dat schepen varen en dat ze blijven varen. En zeker deze prachtige tallships, ook vooruitwijzing naar de tallshipsrace straks. Dus schitterend.
Zijn wedstrijd, is dit nou een beetje serieus? Ja, zeker. Ik bedoel, iedereen die doet hartstikke zijn best, dus dat mag ik dan waarderen. En het zijn altijd weer fantastische ideeën die naar voren komen, dus dat is een bron van inspiratie. Dus dat mag je serieus nemen, zeker in deze tijd. Wat had een uitzendbureau als Randstad om Sandij? Boeten dat het mij organiseren dat we gewoon een heel leuk evenement vinden. Is het natuurlijk, ik zou dat je een heel soort bedrijven komen. Dus wij contacten lezen kennen. Nou, met Randstad als uitzendbureau moet ik aanpassen aan de bedrijven, hè? Hoe bedoel je aanpassen? Nou, joh, ga je net aan de dresscode houden. Je gaat hakken aan. Ja, maar ik heb wel zeebeen en ik zit wel heel vaak op een boord. Dus ik kan heel goed mijn hakken op een boord runnen. Ik denk dat het heel goed is dat bedrijven de mogelijkheid krijgen om zichzelf te promoten en in de spotlight te staan. En dan weten ook bijvoorbeeld leuke of goede studenten weten ook weer waar interessante bedrijven zitten hier in het noorden. Dus ik denk dat het een heel goed initiatief is. Want waar binnen nomineerden? Wie dat zijn? Dat weet ik niet allemaal uit mijn hoofd. Body and Fit en nog 2. Ik ga zo kijken. Wat een rotvraag. Muziek dat de Tof Superband onder leiding van Thijs Oud. En ik moet even mijn eigen fouten stellen, want ik zeg verkeerd, de uitslag zit er vol in. En dat is Body and Fit. En voorlopig Miep Martje is ik een vak. Ja, dat ben de stem van internet. De stem die het zwiste telt, dat is de stem van de jury. Ze is een van de machtigste vrouwen in de zorgsector. Diana Monessen, bestuursvoorzitter bij de Friesland Zorgverzekeraar. Hij is een van de invloedrijkste mannen binnen de Friese media. De haatredacteur van de Ljouwerkranten Hans Snijder. Hij won zelfs ik al zijn prestigieuze prijs als familiebedrijf van het jaar. Algemeen directeur van Poys Supermerken Piet Smit. Hij had economie in de portefeuille en vanuit zijn functie is hij aandeelhouder van Tialf. De voorzitter van de jury, deputaire Hans Komst. En ze zitten hier aan tafel. Welkom. Nou, laat ik maar bij de juryvoorzitter beginnen. Het zijn drie totaal van elkaar verschillende bedrijven, maar delen ze iets met elkaar? Ja, ze delen vuur. Deze ondernemers, de hersenkrek aan tafel gaan, binnen echte ondernemers. Dat zijn mensen die gaan ervoor. En ze zijn net bang om risico te nemen. En ze ben ik net bang om nieuwe paden op te zoeken. Als het nou innovatie neemt of gewoon wat een wil is een omweg, past wel bij deze mensen. En dit zijn ondernemers die wij in Friesland echt heel hard nodig hebben. Mogelijkheden, sjen, opziekje, wiermaatje en als maar de mensen in hun bedrijf praat, ik die mensen meenemen en ik in vuur zetten. Dus ja, deze ondernemers hebben wat meer schippelijk, ja. Is dit een nieuwe generatie bedrijven? Deze bedrijven binnen jong. Sieper is dan wat ouder, maar is nog de laatste zoon hier mijn directeur. Ik hoop dat dit de nieuwe generatie Friese bedrijven, dat deze bedrijven er exemplarisch voor binnen, ja. Dat zou mooi wezen. Ja. Diana Monessen, als je dan zoekt naar Body and Fit, eigenlijk is het net meer als gewoon via internet verkeep je van een locatie. Maar wat springt er dan toch uit? Nee, daar denk ik wel anders over. Toen ik de eerste keer hoorde Body and Fit, toen dacht ik dat het alleen maar supplementen waren voor van die mannen met van die blokjes. Maar dat is dus helemaal niet zo. Want wat ze gedaan hebben, ze hebben een heel goed concept bedacht. En dat concept gaat in op 2 wensen van klanten. Op de eerste plaats dat mensen allemaal tegenwoordig bezig zijn met voeding en gezond eten. Dus dat is hartstikke goed.
En op de tweede plaats, nou, ze weten heel goed wat die klanten willen. Ze zetten nieuwe producten in de markt. Ze hebben hun eigen product in de markt gezet met hun eigen merk. Dat is hartstikke goed. Klanten krijgen het heel snel. Klanten kunnen via internet bestellen. Nou, mijn kinderen doen dat allemaal. Ik doe het ook. Dat is natuurlijk de distributie van de toekomst. Ja. Dus ik vind het allemaal veel meer dan wat je zou zeggen. Want het is een heel bedacht concept. En wat ik het allerbeste vind van hen is dat ze alsmaar in contact staan met die klant. En dat heel erg goed weten. En die klant ook maximaal bedienen. Ik bedoel, je kunt 's morgens, 's middags, 's avonds kun je bellen. Je komt aan de telefoon. We hebben het ook gezien. Als er een foutje gemaakt wordt dat heel snel hersteld. Dus nou, dat vind ik echt wel heel Ze zitten er bop op. En je krijgt het ook snel. Ja. Als we dan zeggen naar Sieperdaver hier, een hele bekende naam in Friesland, maar het verraste mij nog, wat ze al je doggen. Fantastisch, hè? Ja. Ja, daar zijn ze ook trots op. En dat stralen ze uit. En zij zijn in staat om eigenlijk vanuit de commodity in de bouwwereld, hè, want het zijn materialen, toch te zorgen dat ze meerwaarde bieden aan die bouwers, aan de evenementenorganisatoren, aan de industrie. En die meerwaarde, die zie je terug in die organisatie. Je ziet professionaliteit, je ziet het meedenken met de ondernemers. We hebben een heel arsenaal met trots gepresenteerd aan nieuwe machines gezien, met stofafzuiging. Omdat de diverse bouwondernemers zeggen, ja, wij vinden het welzijn van onze medewerkers heel erg belangrijk. En daar investeert zo'n verhuurder dan in. En dat moet je dan maar weer doen. En hetzelfde geldt voor de steigerbouw. Ja, je kunt het zien als een paar stalen buizen die aan elkaar geknutseld worden. Maar als je dan ziet hoe de vrouw, een ingenieur, achter de pc zit en dan vertelt over het ontwerp van een steiger, vertelt over de complexiteit van een vuurtoren in de steiger zetten, de ogen ziet twinkelen, ja, dan heb je het over fantastische ondernemingen binnen Friesland. Dus je werd het stukje passie, hè? Absoluut, ja. absoluut. Hans Snijder, bij het bedrijf Sius, heb ik in de darkroom best. Jazeker. En? Wat denk je, is het weer heel donker. Ja. En net zonder reden, want wat ze daar dienen hebben, vanmiddag hebben we de presentatie jongen. Zij zijn in staat geweest, want het is een bedrijf met een aantal vanuit min op die nerdswerkje, die krijgt zo lang iets bedenken wat een oor nog net had, wat een oor nog net kent. En op die manier hebben ze ervoor zorgen dat ze een hele gevoelige kamer, ik ken die programma's Opsporing Verzocht. Ja. En je ziet altijd die bewakingsbeelden en dan zit je altijd te knikken van, goh ja, waar zou het wezen? Maar je doet niks van. Geen idee. Nee. Deze jongens hebben iets betocht dat de beelden opmerkelijk scherp binnen. En het aardige is dat de combinatie daarvan, wat ze door mij deze camera, die dan Juurtik zo goed als voor het eerst echt clear is, dus dat hun planning die doogt volgens hem is. En aan de andere kant hadden ze iets betocht, zodat hele batterijen video's, dat er op minutieuze wijze heel gauw persoonsherkenning plakvinding kennen, waar toch ze werkdwaan kennen voor de politie. Dat is fascinerend om te zien. En wat het aardig is, het is net alleen de nerdkant, zeg maar zeggen, maar het is aan de andere kant ik de belutsen niet van blinder dit maar van elkaar krijgen, wat zei Jek wie het staan, dat wat er nog net is. En we hebben hier een opperdiek. Ja? En dat geldt net alleen bij die man met die mooie squon, maar dat geldt voor die hele tafel die het u als jury als het ware over de tafel lutsen had. Want wij begrepen er eerst natuurlijk niks van. Wij zullen je hem dit uitlezen. Dat zit hem dus in die passie en in dat... Ja, en willen het per se voor elkaar krijgen. Ja. En maatschappelijk gedreven. Dat ook. Al deze mensen zeggen, wij willen het verschil maken. Dat zei Gerrit Bada. Ik wil iets doen wat het dat docht. Ja. Maar de beide orenondernemers die zitten echt in dit vak om het beter te doen als een oor, maar ik om het verschil te maken. En dat is geweldig mooi. En het is natuurlijk toch wel leuk om te zien dat samen met op een diek. Dat had lijnen met Interpol, met Canada, Nieuw-Zeeland, et cetera, met de FBI. Dat je denkt, wordt dit een pad van een CSI-aflevering? En dat plakvind in de gediek, dat is echt hartstikke leuk. Ja, het is gewoon echt. Wat ook leuk is om nog even te vermelden, is dat deze bedrijven durven ook het podium te pakken. En dat moeten Friese ondernemers steeds meer doen. Ja. Zorg ervoor dat je laat zien wat voor fantastisch bedrijf je hebt, wat voor mooie producten er zijn oorsprong vinden in Friesland. En dan komt het allemaal dik in orde. Ja, meer gerutsgewijs. Ja. Goed, dat is nog een mooie tip. Ik van mensen natuurlijk die het zeggen, ondernemers die het zeggen. Ik wil de nomineerden nog graag één keer om tafel. Want wat je finale oordeel is, waar het aast die prijs pakt, dat jaren we aast. Maar eerst heb ik nog even muziek onder leiding van Thijs Oud, de Tof Superband.
Ja, Roelof Vink, Jim hebben 90 merken, 4000 producten, als ik me goed informeer litten heb. Ben het al je unieke producten? Even terug. We hebben ongeveer 350 merken nu. Maar... 350 merken? Ja, ik kom erin om, als ik het oenbad beschouw op de site. Het is echt gigantisch. Broek je het zelf ik trouwens? Producten? Dit is een gewetensvraag. Nee, vitamines zo wel. Ik heb vroeger heel veel gesport. Het is eigenlijk uit een hobby ook voortgekomen, de productinteresse. En nu is het, je moet het er wat bij doen nu. Hè. Het sporten? Nou ja, het sporten. En dus, ik kan niet meer 3 keer per dag sporten. Nee, daar heb je geen tijd meer voor. Nee. Dus helaas. Ja. Nou zit je hem op het Jereveen. Je zit er eigenlijk best wel krap, hè? Heel erg krap. We zitten nu een jaar in het nieuwe pand. We moeten eigenlijk, de tekeningen zijn al klaar. Binnen nu in 2 maanden moeten we alweer gaan bouwen. We moeten eigenlijk minimaal 2 keer zo groot worden. En gisteren ben ik eigenlijk alweer opnieuw gaan tekenen, want ook dat is niet groot genoeg. Dus, dat meer? Ja. Zo. Dus hoe kan dat? Waar zitten dat in? We doen schijnbaar toch wat goed. Nee, het is eigenlijk dat verhaal van, nou, we kijken wat de markt wil, wat de klant wil. Die markt vraagt, nou, we breiden steeds meer uit qua producten. Daar springen we op in. Eind van het jaar willen we eigenlijk Duitsland erbij gaan doen. Zelfde formule in Duitsland. Dus dat, Pas je hem dan nog op het Jereveen? Ja. We zijn er wel mee bezig geweest van moeten we in Heerenveen, moeten we naar Duitsland gaan, moeten we misschien meerdere vestigingen gaan doen. Zoals het nu staat willen we wel eigenlijk het liefst in Heerenveen blijven. Ja. En dat gaan we dus ook doen. Grut. Als ik bij hem op de site zeg, dan zeg ik dat je een mobiele badkamer hier kennen. Ja. Dat was nog eens een keer die badkamer verbouwen willen, dan moest mij even bellen, dan zwaar ik even dat is een leuke badkamer op het kruis. Ja, want dat is vooral voor particulier of? Nou, dat is net alleen voor particulier, dat is ook voor renovaties. Dat mensen natuurlijk bij een woningbouwcoöperatie bijvoorbeeld worden de badkamers dan even renoveerd. Nou, dan moeten ze toch wel even ergens heen kunnen. Nou, daar leveren wij weer materiaal voor. En is dat een voorbeeld van hoe je hem alsmaar breder worden om toch goed oelipje te kennen? Ja, als je zeggen naar oude jaren, dan is het assortiment alleen nog maar groeid. Wij zeggen nooit nee. Wij ontzorgen de klant. Als wij het zelf niet hebben, dan zwaar je wel dat we het krijgen. En ik denk dat dat onze kracht is. Wij zeggen nooit nee. We zitten overal dicht bij de klant. Ja. En we zijn heel flexibel met transport. Nou, ben al van die puntjes die ervoor zorgen dat de ondernemer die u nodig heeft van u kiest. Ja, want dan jij juist op het nijs van het dreigste ier van de bouw komt er nou om. Zitten we nou eigenlijk midden in 2014? Ja. Erop of eronder? We zijn er nog net. Nee, ik denk dat de bouwondernemers die nu nog de crisis overleefd hebben, dat die nog even terugzetten moeten en dan dat het er nu echt weer volop losgaat. Want men verwacht dat eigenlijk voor de toekomst wel weer een heel groot tekort aan personeel in de bouw. En daar spelen squalen en dergelijke spelen daar al op in. Maar op dit moment is het nog wel even op het tosgebied. Ja. Voor een heleboel. Ik voor u, hè. Ik bedoel, wij met gewoon zuinig aan en geen gekke dingen ervan. Maar wat we doen we met vol vuur en vlam. En dat is ook de reden dat Jim Wol de holle boppen wetter had in deze crisis die het vooral de bouw treft. Ja, wij pakken alles aan. Ja. We schrapen het werk van de dik. Crisis heb je hem geen les van, denk ik, want de politie moet Savisa het werk dwang kennen. Ja, dat klopt. Daar heb ik geen les van. Nee, de nieuwe nachtcamera, die is echt officieel presenteerd. Ja. Hoe grut is dat? Nou, hij is nou nog heel iets. En dat zal het komende jaar leer ik nog wel zo wijzen. Want hij is echt krijgt al. En dit weekend wie hij daar voor het eerst. En juist hebben we voor het eerst testen. En hij was hier nog een keer eerder dienen, maar nu is hij echt zo die wijze maat. En dan gaan we de komende 6 maanden veldtesten doen, boeten. En hoe binnen contacten met de politie? Ben die al binnen contracten tekenen? Wat mag ik me daarbij voorstellen? Nou, dat hoor ik nog even zo. Ja. Maar in principe doen wij, we gaan nou testen. Ik denk dat hij januari 2015 dan kan hij echt een merking. Ja. Ja. Daar ben je grutskop, denk ik. Ja, daar gaan we 2 jaar voor werken. Ja.
Ja, je zit er wat in zo'n cyclus, hè? Dat je om de 2 jaar, 3 jaar... Ja, 2-3 jaar, komen. Ja, iedere 2-3 jaar dan komt er wat nice. Ja. Oh, er komt weer een envelop. Nou, daar word ik al zenuwachtig van. Dankjewel. Ik zal hem goed hier matchen, want dit is de uitslag van het publiek. En dat zijn alle mensen hier zat die stemd hebben. Waar vinden zij dat de beste onderneming van het jaar 2014 is? Sius. Ja, de meesten van Sius bent herkennen hoe de gele bril wel in het publiek. Ja, en waar binnen dan nog meer in het publiek, vregen wij ons wel. Oh, dus wij stuurden Henk de Biesbeek vanmiddag erop uit om antwoord te krijgen op die vraag. Maar je op dit stuit net in de Willemshaven, in de Hubert Jansloods wezen? Nee. Daar is de verkiezing van de onderneming van het jaar. Geen idee wat het inhoudt. Goedemiddag. Hoi. En jou komen ik voor de Frieske verkiezing van de onderneming van het jaar? Ja, wij zijn met ons bedrijf genomineerd voor Cyperaverhuur. En nu moet het gebeuren. Ah, goedemiddag. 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 Is dit echt een auto van de zaak? Hey, dit is een auto van mij. Ja. Hij is mooi, hè? Hij is wel heel mooi, maar ja, hij valt wel op tussen al die Mercedes hier. Ja. Waar werk je jou dan? NDC Mediagroep. Heeft u zelf wel eens wat gewonnen? Want NDC verliest de laatste tijd alleen maar. Nou, dat ben ik niet helemaal met u eens, dat wij aan het verliezen zijn. Ik denk dat juist in de... Onlangs nog een directeur. Ja, dat is een hele scherpe van u, dus u bent goed op de hoogte. Nou ja, ik ben net genomineerd. Nee, het bedrijf ik net en misschien nog een keer. De dresscode voor onderneming van het jaar is het casual, maar zie je het zelf maar niet. Casual genoeg? Ja? Ja, toch? Hoe heb je het bij me gezocht? Nou, dat hing zo in de kast. Of ik wel eens iets gewonnen heb. Iets met de Donald Duck, geloof ik, vroeger of zo. En, weet je nog wat het weer? Ja, een of ander speeltje was het, maar ik weet niet meer wat. Maar daar was ik toen heel erg verguld over. Dus ik kan een beetje navoelen wat die ondernemers nu, als ze zoiets fantastisch krijgen als die ondernemersprijs, Friese ondernemersprijs van het jaar. Dat moet een fantastisch gevoel zijn. Ja, de burgemeester van Haas, Roel Sluiter, hij zit hier ik aan prijs, maakt het dan toch wel indruk. Maar werd het hier jong vanzelfs al jaar om gaat, dat is waar gaat maar die prijs naar huis. Waar is de beste Frieske onderneming van het jaar 2014? De voorzitter die zal dadelijk bekendmaken waar dat is. Maar de prijs die wordt uitreikt door de commissaris van de Koning, John Jorritsma. Nevens mij ben de 3 nomineerden zo goed als klaar voor. Ja. Dan moet wie het maar bekend maken, dacht ik. He? Dan zou ik graag vragen willen of de envelop hier bracht worden. En dan laat ik dat aan jouw oorkomst, want nevens mij gaat het dan helemaal goed. Komt de envelop, maar de uitslag. Hartelijk dank. Op het tweede plak, Cyperda Verhier. En de winnaar, de Friese onderneming 2014 is Sius. Sius op een gediek. Ja, dankjewel. Bedankt. Klasse. Ja, en dan binnen vanzelfs felicitaties. Kom er maar bij, want het is toch feest. Neem ik gewoon even een kwarte eerste reactie van Gerrit Bada. Ja, echt heel super. Ik ben echt super trots dat we dat meisje al gewoon als medewerkers van CEO's gewoon bereiken hebben. Ik ben echt heel blij.
Oké. Iedereen is nou nog heel voorzichtig, maar het feest moet volgens mij nou losbarsten. Want Sius Oppegediek, die het de prijs won, die is de Frieske onderneming van het jaar 2014. Volgens mij moet er nou inderdaad muziek klinken, want dat is zelfs een fantastische prijs om te winnen. Vanuit huis wie dit de Frieske onderneming van het jaar 2014. Bedankt voor het Sjen, S-J-E-N. Ik spel het maar even, want morgen om 8 uur een keer Sjen uit Frieske Dicté live ik op Omroep Friesland televisie. Bedankt voor het Sjen en nog een gezellige joen. Hoi.